Stand up for your rights. Listen, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up. Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arki mang, Luku mang, nana Sasa Bhaijo Kromo we wato, Kromo sherifi, nanga Ferdinand we kardeng. De ko Arki, a nieuws of Sranan San E Psa deni foroisi gadri achter tuin we speed de. Je kom face kom back de, je tek de nieuws. Want we uchar prenspari nieuws uji. En mis don janga brarut. Ya, Mas Gambo, leksay taki, wecha prespar nyusu, ma po subiji wafbat alades mang ordinat trase de diaspora, de sanamang de tana trase. We accident leksay taki, haris turang e banyi, ko Arki den tori want unu, pa programa di si wecha sa persis faret sande, unecha no fik sang kong, wecha persis fa sande. Ano sa Mas Gambo? Asasan de want, Luku no, tenf go make fake, na mandi na notif do. Dati. Na las watera fisi de matis data toko banye wakti otenyu watera okong. De kafe nipchi watera diringi. Isabi tok le mensen man. Ja. So, we yere jaso arti man Luku man na Sasa Bhaijo Kromo. We want tori de. En Luku, disi ano fake news. Disi ano lei. Mana sawama analyseer die bij de in no contact. Ja. Nanga wette duif. Die lowe. Die go chibiri. Die na dekati pire borsu. Tak yere no na minamang. Isabi tok. Ala de ting. Ibe gwanga ahanga kurtanga de sandati. Tidena de dang de wortu fu masara derby bo waarheid no. Ja. Want they send it teramango. Dat je go dog. Ja, en derby becha tori. Ama beshatori. Ko archi masara derby. Wie Bouterse gestudeerd heeft en bestudeerd heeft, zal tot de ontdekking komen dat de man is nimmer origineel geweest. Nimmer origineel. Hij heeft één bekende modus operandi. Het is doen samen in het zogenaamde leiderschap chaos creëren. Echt chaos creëren. Terwijl we wakaman spelen. Ja, of met de 100. Ja, man. Misbruik maken van anderen. Dingen doen met anderen. Crisis veroorzaken en chaos creëren. En anderen in de steek laten. Hoewel de veiligheidsdienst zei van hou jullie afstand, hou rekening met de COVID-situatie. Op een bepaald moment liep het uit de hand, want de een belde de andere. Er zijn altijd haviken en er is altijd aan het eind van de rit een schuldige. Altijd een schuldige. Altijd haviken en Bouterse is de duif, de onschuldige. Een hele stroom kwam af. Ik zeg, kijk, zo kunnen we niet praten. Hij heeft één bekende modus operandi. Misbruik maken van anderen. Dingen doen met anderen. Crisis veroorzaken en chaos creëren. En anderen in de steek laten. Waarden en normen de grond inboren. Waarden en normen de grond inboren. Ethische waarden en normen in de samenleving de grond inboren. Wie Bouterse gestudeerd heeft en bestudeerd heeft, zal tot de ontdekking komen dat de man
is nimmer origineel geweest. Nimmer origineel. Hij heeft één bekende modus operandi. Misbruik maken van anderen. Dingen doen met anderen. Crisis veroorzaken en chaos creëren. En anderen in de steek laten. Laf. Zo, dat doe je en ushi, suma na sang. Je verstaan. Dat we verstaan dat je alla de soort zand disi. Dat fa ibe kachawan kondere. Dus dat. De liba kondere in grandpa man. Dat En is waar. no we lowe. Ja, Ino wantan yama pinanga unu. Die creëer. ja. Je verstaan. Dus dat is. Maar regering is niet siribi. Nee, hij ging gewoon door. Amen go gewoon door lek not nopsa. En dan mij los alle die problemen. Sa vorige regering liba baka. Ja. Dat de mij organiseren. De mij organiseren sani. Wat we kunnen apis dat Natuurlijk. apis monitor dat. Alla de torati. Ja, zo. Maar bro Jim Tori fa waka. Ja, want nu je hebt begroting toch? Je behandeling in het parlement toch? Ja. Ja toch? Dat je ziet minister na parlementariër, dan legt de tori uit. Mooi zo. Die sabi toch? En minister van Volksgezondheid Brara Gambo. Ja. Kon legt bepaalde zaken uit. Omdat een gemeenschap, uno, borgo, Ja. uno sa bepaalde tori. Nee. Dus een regering, tenminste een minister voor Volksgezondheid, moest kon leggen afvallen uit dat vaak kon dat bepaalde dressie nog deed. Natuurlijk, een regering die is doen best. Ja, Maar ja. dressie kon. Ja. Maar am leg uit. Alex zei dat je toch van nemba kapis tot die voeten, hè? Ja, oorzaak en gevolg. Juist. Dus im luku, Aha. inom luku pe fadon de bar au. Juist. Im luku pe nak you foto. Juist. Dus dat na Wana stot die foto meki fadon. Mhm. Isabi de im sap dati en dat minister edu. Dat- Po peser na stote foto. Juist. En Maar jesa pususma gogo stote foto. dus dat die ama bi leg uit dat je er nou rara. Die de man tek abra, de man kom in een regering. Ja. Dat de man gona, dat de man zie dat je in een 3,5 jaar. Ja. Zijn man de, Ja. dat de man zie om in na melu dalara. Dalatori. Wacht, ik Dus kom eens aan doen. is dat niet hoor weet dat je. Ano serda? No. Dala. Ja, no. Achterstand, betaling achterstand. Zijn man abi. Dala. Wati. Dus borgu de man be borgu sani. Ja, maar de pai man toch. Migado. Dus Iberiken, de man bij 4 fees. Ja. Ik zei dat je toch. Piji boda. Die boda, dan in de man heb je niks. De man e pai Nee. man. Maar je begrijpt dat, als je een schuld voor 140 tot 115 miljoen Ja. Amerikaan dollar. Ja. Na pai man. Pai man, dat betekent dat de leverancier, Ja. want je nou, als je te kwam naar Gambo, Ja. dan no pai. Dan mo ko in opstand toch. Natuurlijk, maar je lever me moro toch. Nee, mi no ji moro Of je toch. lever me eten. Nee toch. In e pai je bent wan betalen. Juist. Sumas kopi. Dus aan de regering die zie, we moeten go takanga de marati. Ja. Takanga de marati, want wasanlijk, hoewel op takasani. Vertrouwen moest de. En asan dati. Ja, Vertrouwen. ja. Abeloe. Ja, tuurlijk wat in de pai toch. Abeloe. Nou, want betaler. Dus je begrijpt dat in de eerste plaats in Bipai, Ja. je dus een regering die ziet, volksgezondheid Bipai de man, sap de man, takanga de man. Ja. We kunnen niet alles betalen direct. Mooi Maar zo. we pai, dus a willing de, Wani. one pai, dus go takbaka. Ja. Dus je begrijpt dus nungnu asana het Psa, dus de man pai, een groot deel de man pai, Ja. ja. En een minister legt uit toe dat je nou, de resus aan dat pe. Ja. Is dat resu, je kiest het levert ook. Ja. Maar je naast zit, hè. Nee. Dus je kiest wat is papier, Dus nou een garant stellen Juist. dat amoni dema oteo chisen. juist. De dape. Dus alle de leverancier, bogo resu, Ja. maar je naam niet ook. Mijn amoni niet. Juist. Dus een minister legt uit dat hier, nou. If je look at aantal resus dat doen dat pe. Ja. Iemand IP. Ja. If a vorige regering bij 50%, Da libi be moro lekti. dat zijn we go. Ja. Helemaal. Dus Ja. je begrijpt, de man pai, de man die levert de resi. Ja. In pai traman, dat er pai. Ja. Alla de zijn atosa in pai. Ja. Wat tegen mij gaat doen dat pe. Laat in pai toch? Ja. Dat je niet pai toe, dat je begrijpt academisch is probleem. Ja. Erka. Maar boy dati. Ja. De man die zit de resitori toch. De geneesmiddel Ja, ja. abadere. Ja. De man zelf buitenlands bij man schuld. Ja toch, dus alla de zijn die.
Dus kijk, if de man zit ik de risico. Ja. Dan moet je regering. Dan moet je go vanuit dat de regering en bij mij. Dan Ja. moet je buitenland toe. Ja. Maar de regering en Jimmy, dat is Ja. een kwestie. Dus dan nou de man die moest komen met huiswerk. Ja, ja. En pa je safri. Ja. Isabi toch? Uh-huh. Want in weja san toch? Ja. In elkaar koplei sani mooi wefi. Helemaal niet. Nee toch? Helemaal niet. Ik zie een probleem nou. Afvolk en viering. Ja. Dat zijn een jersey. Na regering die zegt straf volk. Ja, maar je begrijpt. Die man naar oppositie. Ja. De man legt uit dat je regering in een país tori. Terwijl de Russen doen dat. Ja. Na de Russen voor de regering. Hier ja, zo te je tak over volksgezondheid. Mi Ja. mo fe bet mi me Uh-huh. wat taxani. Ja. Siribento. Mhm. Ogi. Ja. Amano be go teki. Amano be from wan SZF tori gwa buitenland. Ook toe. Ja toch? Atrama de leg uit aan een radiostation. Uh-huh. Ama Ja. cherf be go tek dat pe zogenaamd na donatie. Ja. Vaf dat. 120. Ja. 120. Ja. Ja. Alamo ama be go teki. Ja, 120. Na donatie. Ja. Da ja. faf dati. Dati Ja. de masara rama din mu kot na Ja, paya la de ja. pay man dati. Ala de to dat Donc dat was een fake news. Ja, ja, ja. Escrif wat los aan tegen haar Ja. regering. God Ja, ja. forbid. Mek de man kapatu man. Dus Ramadien leg uit dat hier no. Asansang, mi moest leggen volk uit. Mhm. We doen best dat alles aan komt. En ik begrijp ook dat India nog. Ik vertel dat dat die. Ja, dus jere jaso. Want a president isabi ama set wan boelei na India. Ja. En India na wan de kondere die produceert gevaarlijk voor de resi. Ama levert de resi ta Europa en Amerika. Ja. Je verstaat. Dat Mhm. want ook naar kwaliteit de resi. Natuurlijk. Isabi toch. Ja. En dan wan eerste bezending kom. Mhm. Dat baka tuwitje wan tra bezending kom baka. Ja, ja. Dus nou wan deal. En een bedrijf dat ook op. Ja. Ja. Dat In Sertan. Dus dat we make de resi. Dus dat de resi kom erop op. Ja. Ano bonsan no. Na boesan, ja. Maar je begrijpt dat je asanati oppositie nego leg aan regering uit. Sami begrijp, de mabie leg uit dat je no de risikeur no. Dat is negatief toch? Mami gado. Ja, fa BGVS Ja. no. Ja. Fa de maat ne. Na de maat te keur de resi toch. Ala de man te check. Dan mek masara par meser gogos don dat pe na directeur president do aworo. Ja. Want aan datara. Dus dat die, maar ala de man dat ja. Ja. Het tilape. De maat datara. Ja. De maat jures. Alla sani. De maat na alla soort sani. Ja. Je verstaan. Wanneer het gaat voor fake news. Ja. Voor pota volk tap een dwaalspoor. Maar zijn dat la de man die snap pitje de serf dat de got napa tap een podium. Lek va de te de mek de comedie na berm dat. Ja. Dat het tak volk. We bieden onze verontschuldigen aan. Ja. Voor apina do pot me. Ja. Isabi toch. Ja. Want in begrijp, ik ga even weer terug, dames en heren. Arki man Luku man na Sasa Bhaijo Kromo dis na san so no mak frigiti. Me go even terug, usabateng, want de man steki Ja. in 2010, de man tek wan boom san de man tek akondere abara. Ja. Den berika masara misi kaba, hij zit nu thuis, maar mag jere toe. Isabi toch. Betaki, president, had dat door de bank bij de president. Ja. If a koers door of 5, afvallig normaal charing. Isabi toch. Atera pseudo-econoom. Dat Ja. er komt geen devaluatie. EE7. Oké. Zo. Dan de korde krabiasi na so de be ora volk a sport. Ja. Dat de G-pakket met je de denk taka economie waka Een pakket van dansie toe. dansi. Ala wiki, ala moet dansie bij de dape. Ja, Benjamin straat. Na berm. Ja, man. Ja, dat de man dansi, dat de mij kot napa tapa berm, dat de mij lukken voor meteor elusu. Isap dat kan je wens uitspreken. Ja. Dat sumo lenu baka. Dus dat die. Je verstaan. Die Leni moet niet bij bakken. Dat ook. We zijn want betalers. De asanda about dat, de man borsu. Dus dat die toch. Alles aan doen dape. Zo. Dat je verstaan, taki, dan na tendi a regere VAB dis donono Ja. ina abedena oppositie daarbij waarskor a regering die bij de voor door de bank Ja. taki inom gona IMF maar de man obe yere want de man be sapsabe da de bakai de tak dogo play one game nga IMF isap de man be te kwap chiwa fesi Ja toch.
Isabi. Ja. Maar zijn de mek de man be waarschuw voor de man ook. Dat want taki a economia, a staatshuishouden be de van dien aard inobaf go alleen a beleid sa e voor nou. Ja. Dat je bent draai aan voor a beleid, want die be veel money in jameng, is scattering. Dat toch ibe aba kans ete, want dat de dividend voor de goed bedrijf bokshit aan de san dat bete ete. Dus de be ka seta economia, hervormen economie, zet de tori en voeden a volk op. Ja. Want dat gebeurt nu. Ja. Isabi toch? Ja, die. En dat daarom VHP bij de tegen. Dat nomo masra misi kaba jompo taki. Iya ma fenician be gogo lend money na IMF. Wel, ik breng jullie in herinnering. Sap taki, attendati, dat IMF giezer na een schenking, attendati bij op de bankencrisis in de wereld. En Suriname was gespaard gebleven door prudent beleid van president Dati. Je verstaan, door Chiswa money. Je sabi toch, en gelukkig sma bij def piji. Ja. Teji de maar no met teji na Sasa Bhaijo Kromo we wato. Ruben toe. Ja. Met teji de taka Sasa bede. Je verstaan. Ja. Je begrijpt. Na Sator waka. Dus die de duga IMF. Dan hoe we krijgen moeten uit dat gotoro. Ja. Met behulp voor IMF en hoorbok juno voor de paiman. Anders die de na die toko kukubo nyara. Dus dat die. Ja. Iya wa archi wansani. Apo. Op chipoku. Ja. Isabi toch. Dat afloos de hersen. Ja. Oh yeah yeah, de mi asi. Tu oh oh, fam you kola wa. Tu yeah yeah, de mi wa yeah yeah. So di de putaki. Waka ukola wa. Politiki da party boy. Ukola wa, Sranan ukola wa. Ukola wa. Olibi famille, huda famille, na yende ukola wa, hati bonu tapati uboy, ukola wa, kobo libi kuma famille, ukola wa, na osi wa kenki fuse, yabi umeni nenge, boto nenge, yabi bushi nenge, so many nenge, yabi nenge, sashi de sefi monenge. Sama kasama, yawanenge, wish you anju kasama. Dat doe je ra poku. Dat je shitak ati brone mek boomchi. Dat die. Isabi toch? Ja. Na libum libanga useref makandera. Ja. Isabi toch? Fu kafe no userefi. Want if trakonder het wef zijn de ser na no kandueng. Dat die. U de nome e har userefi. Ja. Wano fouri no aren. Dus dat. Isabi toch e chichi e long long. Nee, dat is na tori. Dus de first dan een minister voor binnenlandse zaken. Maar ze bron toch. Ja, maar leg uit in het parlement ook. Toen was er Gambo. Sama taki. Sang demande van plan voor doen. Omdat Sama leg uit dat hier de man be avant verplichte registratie. Iyalek ambtenarim go Sabi. registreren met de man sabe via worko peye worko saye do. Juist. En een Sabi. aantal man nogo. Ja. Trauma voor weer schreef, de man schreef een briefje, maar de man locatori, trauma, je ziet dat hij eigenlijk zomaar maar schreef een briefje, wat dat zijn, in de man ook aan gaan. Is niet stakeholder de man bij Ja, taki. dus dat hij. De kan de man katek jurist toe. Kan dit. De pseudo jurist voor je deng. Dus je begrijpt dat de minister legt uit ook toe dat een aantal duizend man. Ja. De nou kies dit, dus toch salaris, de man is spookambtenaar. Maar uiteraard, dus eindelijk, Ja. eindelijk het hoort dat hij. Ja. Is het nou, want dat in elkaar is daar jozo. Dat je maakt fake news. Dat vooral. Ja. Ja. Dat je doet disi. Dat je wakastrati is schoppen rellen. Je doet disi. Terwijl land je paai maar in je produceren. Je doet mina economie van konderen. Ja. Dat nap no me kruto erigeren leg uit. Ja. Omdat hij netjes pakket moet. Dus dat hij, maar het is ook oneerlijk tegenover haar. Want de Rocco, wat De een man man moet de zien, motor Rocco. man de oso. Dat hij? En mek moeite. Nanga alla probleem. So pasi toko maar ik moet ook Ja. gaan worko. Juist. Ja, mij go worko. Ja. Geef ons heden ons dagelijks brood. Ja, maar je begrijpt, minister, leg uit ook toe dat keer, no? If a dusun sma uno pai san Rocco, Ja. dan money dat hij, zeg ik dan. Ik had toen zeggen een sociaal project. Ja, toch?
Want de potiching. Ja, toch? AKB. Ja. De man die abi. De man die de Marokko. Juist. Ja. De man die. Ja. Oersma. Juist. De kan je den. Ja. Want in bereken in een regeringsraad. De man te kabosleut batak a socialo. O komoro sani. Ja. Je verstaat. Dat Dus die. alle de money dat. Dat die kan gebruiken. Ja, dus dadelijk joh, jere wa mogwa a Facebook. Gogo schrift dat de kot me money want do nyameng. Ja. Maar in Marokko toch? Ine woroko ine do noti. In doen het, snap Maar ama ne verstaan nga santak a regering dis eji woroko mga sani. Ja. Nanga smadi no ma woroko Ja. etisi. Ja. Maar no smadi no one woroko. De man die nam tap. Ugu. Ja. Dat nog kan. De man de play santoli atu footburichi. Ja, nog kan. Nee, asan dat no kan. Nee, dus regeren is in de bezig, is het zit dit niet. Maar je hebt je zo geduld, toch? Ja, patiëntie. Patiëntie, dus dan go saaf ook toe. Misschien naar luchthaven. Zij zou luchthaven hebben. Dus jere no want trawinte wai. Want in berika ta president hara luchtvaartsan koning. Ja. Want presidentieel commissie daar. Ja. En ze hadden mij gezegd dat mijn verstand van ministerie voor TCT. Ja. Dat 50 jong luchtverkeersleiders die opleiding. Oh, dat is Dus, mooi. ja, toch, als aan dat aan bonsan niet Ja. op de nou jere tak pleine week uit. Ja. Want dat man ouro of dat man DC. Ja. Dus dat jonge aan was. Ja. En dat een bompie story. Heel goed, heel goed. Ja. We vinden aan het boek vallen, want anders we kiezen toch? Ja, toch een ferry Aan mijn toch. vriend kon je dat man go Fransie. Aan de kant toch. Nee, en dat is een probleem in Amandape. In Amandape aan de kant. Nee, dus in het hoor dat die UNOVA-programma is we ondersteunen een regering, dat keren nog big up dat pe. Big up, Godoro. Maar Mama wasan if takete in het hoor disi. Aha. Dat mi vind dat lek van de mij 50 luchtverkeersleiders disi. Ja. Dat va luchtvaarttori de na de sudati. Ja. De trainde man dat ook toe in case of. Ja. Dat de man te train kon ook toe. Ja. Isabi toch. Ja. De wasan wa calamiteit de. Ja. Dat de man kan go. Je hebt ook toe. Juist. Lek van de mij doen na brandweer als andere. Ja. Dat pe. De mij tek man voor stedelijke brandweer dat de mij trainde man vier fire in play. Ja. Want tierhuis brand. Uh-huh. Nanga vliegtuigbrand naartoe. Verschillende zaken. Ja. Je verstaan. Ja. Dus sommige vindt dat als aan moest wagen. Die sabi toch. Dat we zo strati. Dat die. Mama zei Gambo. Isap ama zei kar miser. Amandes kop de penanti missie. Mis in een parlement aan mijn leksa. Ala si pa mangama missie. Aan mijn mis no moyo. Ai. Dus ama hier no. Amanati. Mhm. Abegeer 1000 pound. Abegeer 1000 pound. Takangami. Want ama bij de minister van openbare werken. Ja. Ama bij de minister van Moro. Walo presi. Walo peresi. Ala zei ama bij de Brahma. Ano Minister- beda. Ano beda academisch. academisch toe. Ano beda IBS. ABS director. Ala sana ama bij de. Ma ti dena de bra rot bi one actie. Ja. Ama beda owe talk. Ja. Ja? Ja. Masara riyad. Mino Brahma te sirip konuk tenet. Nee no. Sama liba bakadape. Dus ala de promosan dati. Ja, zo. Ama bet academisch ziekenhuis. Ramadine dede. Met teji. Want na so problem go los op. Resu. So net hoe tak resu. Alles wat daarbij. Mino sabe fama na bin de resu. Dus dat ook. Gaat ook toe. Ja. Mm. Pa ABS. Maar Ja. ben je aan mij koso wa noto over ABS? Bara rot leg me uit. Ama en leg wasa uit in een parlement. Me arkama. Ja. Dan mij leg uit dat je usabi. IBS ben ik bekend, regering is ben ik bekend dat je nou uno ondersteun moro. Nee. Toch? A subsidie bouw af. Bouw af. Dus, om het kwartaal zo, dan op Chisan zeg gewoon bij. Ja. Enzovoort. Dat misser, en leg uit nu dat je nou. A regering, want hij regeert dat je regering. Alles aanvoeren weet je gewoon naar volk, want dan play mooi boy toch? Ja. Mooi boy toch? Mooi boy dada. Ja toch? Ama sabasani. Mooi weer. Ja. Ama Judas. dan moet je a regering dat je nou. Regering, uno moest bij IBS de schulden zou abi, wie bij IBS snel, dat IBS na probleem hoor. Maar wacht me kom. Nee. Ome jara regering is dekba. 3 jaar aan af. Ja, ja. Daarmee bedoel. Of 2 jaar. Ja. Ja, 3 jaar. Daarmee bedoel taki. De man komit pai man. Mm. Dat hoeft EBS no beda in pa man bij de directeur. Jere, ama bij de minister toe. Ama bij de minister nga NDP, aher NDP dape. Bueno. Dama po de egi directeur dape. Ja. Sara ma mek vast hoor. Puinhoop. Puinhoop. Puin met egi. Teno one soort gasbom contract de.
Ala de tor dati. Wan gasbon contract Alas- waardoor terwijl u bij baya gas moro bun kopu. Metei. No fasanga tor dat. Ala de tor dati meneer Parmeser, jere no, mekari nog steeds meneer jara. Meser. Mekari meneer, omdat, Nee, wacht even, point Ja. of correction. Luku walesi minotaki yara. Ja. Wan tormio jo. ja, Walesi wan mambe wakapsa. Ja. Wan dame shen. aha, Da dame tak dag. aha, Yara mano. Im tak dag meneer. Isam sa dame pitje. no, Meneer de boem farafi. o meneer de Bungvaravi. Ja, tjago. Dus we no, want if you know meneer, Ja. dan tak precies vasande. Juist. Im leg het in een parlement, dat jere no, mi ben dape, mi ben de minister, Ja. mi partij draait 10 jaar, Ja. of een jaar. Ja. En dat zei je leg uit nou, er geen mi de man doe. Want sa you do dape. Want mi sabe te masra Gambo. Gin Taki tori. IBS don dape, na IBS, meneer Parmeser, kom leg je uit. De IBS is mijn vriend, lok toe. Parachute de besa ko, IBS. No me grap. Ja, Woro komang. Ja, de Anga mijn parachute. Ah, NDP, parachute de besa kaka Mi yere IBS. de man be op wan kaserne. Wan EBS kaserne. Ani Be. keri. Me kan onderzoek aan het toe. Iya, me ga go Me kan onderzoek. onderzoek aan het. Om een money lassie. Om een probleem IBS bekisi. Nanga de to dati. Je zie mijn vriend kom. Fudu sam. Ama is dong. En Po toch. una man sakang on parachute. Ja. Dama tak bi daworo ko. Tama na orko. En dan maak ik boem sensi. Dama no sa fastru. Om entrate me kistru. Jere no. Gewoon dat we kon relax dape misser. Misser me leg je uit. Dat we kon relax dape. En you sabi. Jouw partij. Broko IBS. Metegi. Dus. Teel leg ons aan uit in een parlement. Me kan volk jere. De inkong. A IBS schreef dat tak na mi. Partij Broko IBS. Dati. Dat tip taki. En Maar- heb je tak dati. Dan kan go mi aan ayu. Da manere Ook aan ka corrigeer. fesi. Ja, toch kan corrigeren toch? Iya, da manere Ja, ka toch? fesi. Maar je legt uit nou dat er geen DC, want er geen DC corrigeert bepaalde toch? Reçu we pai, Iya, we pai reçu, we pai de euroschuld. iya. Dat je kon leggen uit nou dat regering in pai IBS, want je sabi, want je was directeur daar. Iya. Je sabi, wie in pai IBS. Maar die you ben de, I mek pai man. dat zei de no pai. Iya. Zij die nog in het teka money, dat die IBS, dat IBS, dit is wat de staat moet betalen, tikkie. Ni ma. Dat die nog bedoelt. Mi e denk tak parmeser denk tak a volk di senya frigiti nyang. Volgens mij wel, ja. Dus ala den torat, maar te taki tori. Ik had tak en zo, want nog maar een PG. Is er ook toch? Iya, wan nana Sasa Bhaijo Kromo no dapef piti. Ma Nee. unjaf Sranan San E Natuurlijk. Psa jas of piti you. Wat hij U die- leg you uit met nana Sasa Ja, Bhaijo Kromo we wato. En ook to Lucien. Ja, Lucien ook toe. Allemaal. De mam sabi. Ja. Sa you go do dape. Ja. Dat ti de na day. Mhm. I sabi toch. De man is gevaarlijk. De man zanga awari domri na wang. wang, ja. I sabi toch. Ja. Amai londe fishale mo fanga foru viri. Ja, Da maar- mai bar houde dief. Terwijl in zich naar dief. En amor. Moro diftig. Ja, maar zeg Gambo, maar hier no. Meser, wat ik ito aan lezen, sapse taki, want unu voor Sranan San E Psa wo pichi. Wo go ito aan lezen wo Arki baka, maar helaas wo aftapu want we siya biji maiko. Ja, meneer Tijd. Meneer Tay Doro, Ja. En die meneer Tijd door me kino de minister no de koplea wari domri. dus dat die. Asani, meneer Tijd de jaso en meneer Tijd de nasifu. Sranan San E Psa. Ja. Dus we baro die we taki grantani taki bewa Arki. Ja. En masara meser mi wan teji wan santa kundisi nana Sasa Bhaijo Kromo me baro di. Mamanga de alamala. We truswani na grong. We meku self economisch weerbaar. We benut alle vierkante meter tapu perceel. En no afas van we libi. We horikene we bezuinigen aan stroom toe. Puno paitum si furu. I verstaan en mi ote yo wan santa ulobu serfina kondre disi. Uno mek no wan sma koplei spleit swam. Fu panya unu jaso ina kondre. Libi ma kandara. Lek fa poku du yere. Tak fa libi ma kandara ngau serfi. En mine na mazar dek na ti Gambo. Ja, maar Sir Gambo, meneer Meser Motay, ito nga sani, tidi tapa beram dape, o pide, de takanga volk, tak jere no tro do ti tap strati. Hoor you ko de kring, de doe een volk boensani. Dat mijn actie, nogmaals, zijn namang, horus revi, en te want baka.